Schutterij Het Zandakker hield zondag de jaarlijkse nieuwjaarsreceptie en blikte daarbij vooruit op het pas gestarte jaar. Ja, in 2018 hebben we eigenlijk heel veel plannen. We willen de jeugdgroep die wij zijn begonnen 10 jaar geleden, die zal dit jaar een 10-jarig bestaan vieren. En wij willen richting de jeugdwerking en eigenlijk in de hele provincie Limburg een hele grote boost gaan geven in het kader van schutters en gildewezen. En dat is een van de doelstellingen voor het jaar 2018. Voor de Zandakkertjes is het dus feest dit jaar. En bij zo'n jubileum horen natuurlijk ook veel leuke activiteiten. Nou, we gaan in ieder geval, de huidige jeugd die gaat op kamp. We gaan een hele week gaan ze naar de Bergse Ardennen toe in het kader van dingen met elkaar beleven. Het gaat niet om het schutters- en gildewezen op dat gebied, maar het gaat veel meer om de toekomstgerichtheid van de schutters- en gildewezen. Uitdragen dat het niet alleen is die optocht te lopen, niet alleen het schieten is, maar ook met elkaar samen door te brengen en verbroedering te leven. En we hopen dan dat dat ook een effect zal hebben op de hele saamhorigheid binnen de gemeenschap. Een van de jeugdleden van het eerste uur is Tieme Lamers. Hij blikt terug op het schuttersjaar 2017. Dit jaar hebben we heel goed geschoten met de bondsfeesten. We hadden 2 hadden we gewonnen en de derde waren er een paar van de jeugd niet. Dus dan konden we niet met de volledige club schieten. Dus de laatste hadden we volgens mij verloren. Maar uiteindelijk win je dan van alle 3 de bondsfeesten. Tieme is een van de jeugdleden van het eerste uur. De bijna 30 jongeren zijn dan ook een hechte club. Maar je leert elkaar ook echt goed persoonlijk kennen. Je kent elkaar helemaal goed. En als er iemand bij komt, leer je die ook weer goed kennen. Het is altijd, als er iemand bij komt, dan is hij wel altijd welkom. Dus het is een soort familie? Ja, je ziet elkaar wel vaak. Het is sowieso iets van 10 keer in het jaar zie je elkaar sowieso. En als wij een schietperiode hebben, dan zie je elkaar iedere week als iedereen komt. De Zandakkertjes bestaan dus 10 jaar. En er is 1 activiteit waar Tieme enorm naar uitkijkt. Het kamp. Ja? Ja, dat wel. Ja. Dit jaar gaan we naar de Ardennen. Ik ben er heel enthousiast over, want ik ben er al geweest met het organiseren ervan. We zijn er naar gaan kijken en ik vind het een hele mooie plek. En het lijkt me ontzettend leuk om met de jeugd naartoe te gaan. Maar het doel om het aantal jeugdleden naar 35 te laten stijgen, wil de schutterij ook graag hun volwassen afdeling nog uitbreiden. En wat we nu eigenlijk naast op zoek zijn, zijn mensen in de, laat ik zeggen, de leeftijdscategorie 30 tot 60 jaar. Die inmiddels redelijk gezetteld zijn, laat ik het dan zo even noemen, huisje, boompje, beestje. En die inderdaad een leuke uitdaging zoeken in een leuke familie. Want ja, de schutterij is toch samen één grote familie. Elkaar lief en leed met elkaar delen. En dat is het belangrijkste. En zoeken mensen dat, dan zijn ze van harte welkom om een keer een kijkje bij ons te komen nemen. En dat kijkje nemen kan bij de Schuttersweide aan de Loonse Dijk 5A in Merselo.